Sliepen in een oud treinstel. Oer een paar maanden is het allegear mogelijk op het oude station van Marrum. Wij hadden de pannenkoektrein en dat is een oude trein in oude rijtuigen. En op dit moment zijn wij aan het uitbreiden en komen er zo'n hotelkamers bij. Echt helemaal in oude stijl, krijgt zoals de pannenkoektrein. Het is eigenlijk een beetje uit de honger een hobby. En je begint met lietse treintjes en op een gegeven moment ga je grutter. En dan kun je een stationsgebouw kopen en dan krijg je nog wat rijtuigen aan bij en koop je die. En zodoende hebben wij toch in uitbreidingen. De treinstellen bleven onder de officiële opening op slot. De binnenkant van de trein is dus nog net te bezien. Uit Bater iets Weidenaar had al wel duidelijk hoe het eruit komt te zien. De trein die binnen helemaal inricht in de oude stijl van de Orient Express. Dus mooi fluwelen, kleedjes, gedientjes, koperen leidingjes. Dus het is echt helemaal in de oude stijl in de jaren 2030.